Yes. Kijk. Nou, goed voor elkaar. Wel, hè? Ja. Maar wat dacht jij? Een nieuwe club? Helemaal aan de andere kant van Nederland? Zorgt er dus voor dat je automatisch op jezelf moet wonen? Hoe bevalt dat? Ja, ik heb gelijk de club uitgekozen die bijna het beste weg is. Dus ja. Nee, ik zit ver van mijn familie en zo, dus dat is even wennen. Het bevalt me wel, hoor, om op mezelf te wonen. Maar ik kan me wel voorstellen. Af en toe een paar dagen thuis vind ik ook gewoon lekker, dus ik vind het allebei heeft het supporten. En mis je de kookkunsten van je moeder nou het meest? Ja, ja? Toch wel. Ja, ja. Nee, als je dan zo'n lange dag hebt gehad en dan kom je hier thuis en dan moet je zelf nog gaan koken, dat is niet altijd, zwaar, heb je niet altijd zin in. Dus dat, ik kook meestal voor teamgenoten. Hieronder woont nu Mitchell van Bergen, dus dat is, die is pas 18, dus die moet zelf nog een beetje leren koken. Ja. Ik weet niet eens hoe die water moet koken, dus meestal... Meestal moet ik het wel doen. Hij zet de tafel op en ruimt af en ik kook. Dus. Versta jij ze nu? Meestal hebben ze vrij snel door dat je zeg maar niet van hier komt. Maar als je echt twee pure Friese naast elkaar zet, dan is het echt niet te doen. Geen idee. Nee, je moet echt gefocust zijn en dan versta je de helft, denk ik. Maar dat is echt een hele andere taal. Pik je het op? Neem het een beetje over? Nee, wat ik zeg, ik hoor het niet echt dagelijks, zeg maar. Tenminste, elke week hoor ik wel dat volkslied natuurlijk. Ja. Dus dat begin ik nou wel een beetje te... Doe eens een stukje. Herkennen. Ja, dat moet de muziek op. Dat, ik ga mezelf niet zo op mijn schut zetten. We hebben muziek. Gaan we doen. Wacht even. Nee. Maar... Oké, die krijgen we nog te goed van je dan. Je moet opletten als ik een keer, toevallig in het stadion ben hier dan. Ja. Ik probeer het wel mee te... Nee, hier is altijd maar noemen. Dus Weet je wel wat je zegt dan? Zing. Ik heb een keer het refrein opgezet met met lyrics. Ja. Dan is het nummer Brabant toch beter, toch? Ja, die is nog steeds beter. En word je hier herkend? Ik word wel herkend af en toe bij restaurants of zo. Maar mensen zijn hier vrij nuchter of zo. Misschien kennen ze je wel, maar ze zullen het niet zo snel. Nee. Laten weten. Is in Brabant toch meer, hey Sam. Ja, toch? Precies. Die zullen je iets sneller aanspreken of zo. Hier is dat niet echt. Ja, dus je staat in de schijnwerpers, je doet het hartstikke goed. Ja, en je houdt je gewoon overeind. Ja, ik ben blij dat ik kan hier elke wedstrijd spelen. Ik kan hier mezelf ontwikkelen en laten zien en zo. Dus hoop ik te blijven doen, dus dat, ik hoop dus dat veel mogelijk te kunnen ontwikkelen. Heerenveen hebben we hier. Is het te vergelijken met Brabant? Nee, tenminste, het is wel iets, het is gewoon veel rustiger. Ja. Het is natuurlijk ook niet de grote stad. In Groningen of zo zal het wel anders zijn. Mm-hmm. Brabant is wat meer. Is wat Pas meer op, leven. Hè? Is wat meer leven, denk ik. Ja, ik bedoel, als je naar buiten kijkt, is het heel rustig. Dus. Ja. Maar het is ook wel lekker. Ik kom uit Goorlen, dat is ook een rustig dorp, dus het is een beetje te vergelijken. Carnaval of een Elfstedentocht? Ja, carnaval. Ja? Ja, nou. Ik ben niet zo van het feesten en zo, maar ik dacht, carnaval vind ik wel leuk. Ja. Elfstedentocht, man. Ik kan niet eens op het ijs staan. Nou, wij hopen dat je snel terugkomt bij PSV. Wij staan achter in ieder geval. Ah, dankjewel. Ontwikkel ze. Dankjewel. En heel veel plezier nog. Dankjewel. Succes en dankjewel voor je tijd. Kom goed. Thanks. Dankjewel.